please ask your teams. The final penalty, every penalty will be checked. Wat een kans nog. So if a penalty is stopped, Majic en Maledi, de beide invallers bij Gent. Geen Tissoudali, geen De Poitre. Nee, zij hadden zich tot held kunnen kronen. Het is niet gebeurd. En dus gaan we penalties nemen. Green color is dead side. Wordt even uitgelegd. Okay. First of all, you can choose the side. Hoe de tos zal verlopen. Green. Sorry, this no. First we choose the side, okay? Heeft dat nogal wat voeten in de aarde? Afterwards you can choose. Weet Visser hopelijk zelf nog wat hij vertelde. It's the green side, so it's dead side. Okay. De kant van de supporters van Anderlecht. You can choose the green for who started. Enfin, dat dachten zij. You can choose who started. Visser staat nog altijd te palaveren. Om even aan te duiden dat de procedure oké was, denk ik. Wel degelijk dus aan de rechterzijde van het stadion. En dan nog even kijken wie er mag beginnen natuurlijk. Het is iets speciaals natuurlijk. Club won in 68 van Beerschot met strafschoppen. Cercle van Beveren in 85. In 1992 Antwerp van KV Mechelen met de mister van Lijk Leijsters toen. Tegen, als ik me niet vergis, Radkoos Villar in Brugge toe op Olympia. En in 2017. Als er Zulte Waregem tegen Oostende dus. En de 4-2 zegen daar. Voor KVO. De klassieke beelden. Beide teams met z'n allen bij elkaar. Indrukwekkende delegaties zijn het. Ook de jongens van Agent zijn nu van de tribune gekropen. En gaan deze rij vervoegen. Kijk ze daar staan bij Anderlecht. De eerste die trapt is Julien de Sar. Tegenover Van Kronbrugge dus. Nog eens herhalen. Van Kronbrugge redde 13% van de penalties in zijn carrière. Davy Roef zit aan zo goed als 1 op 3. 32%. Dat zijn maar cijfers op dit moment. Julien de Sar, 120 minuten geknokt op het middenveld. Goeie trap heeft hij. Wat doet hij? Wow. Ja, beter kan niet. Het is gekkenwerk. Wat een strafschop. Wat een strafschop. Daar kan papa alleen maar fier op zijn. Die trap tegen die Burnians, die verwijderen we uit ons archief. Ja, Kompany denkt ook van, wat was dat? Nu al de beste penalty uit de reeks, zou je durven zeggen. Gomez. Hij miste dus op Serre. De eerste toe neemt weer zijn verantwoordelijkheid. Dat is wel knap. Vrij rechte aanloop. Nu maakt hij de hoek. En rustig binnengeschoten. 1-1. Nog net de middencirkel. Hanke Olsen. Voor Agent. Onder Boegroep, natuurlijk. De aanloop van de Noord. Koelbloedig. Van Kronbrugge de verkeerde kant op gestuurd. Agent leidt met 2-1. Anderlecht heeft de nabeurt. Met Benito Raman. Sonor uitgefloten door de linkerhelft van het stadion. Nou, de liefde roest wel in het voetbal.
Roef peinzend in dat doel. Daar komt Ramon. Mooi binnengetrapt ook. In alle rust. 2-2. De martelgang van Alessio Castromontes richting het strafschoppunt is begonnen. Van Kronbrugge heeft de bal daar al klaargelegd. Lijkt me niet het type van Breukelen. Een etterkeeper die dan het bloed onder de nagels pest van de man die moet trappen. Nee, correcte kerel. Roef ook overigens. Castromontes tegenover Van Kronbrugge. En ook die bal in dezelfde hoek binnen. Ah, Gent. Feilloos. Bij 3 penalties. Anderlecht bij 2. Marco Cana. Goed ingevallen. 19. Is hij. Rustig binnengelegd, binnengerold. Davy Roef de verkeerde kant uit. De schijnbeweging onderweg. En het zelfvertrouwen. Mooie glimlach. Lmajic komt. Ai, ai. Hoor je ze dan toch bij agent een beetje denken ook. Ook politici. Zijn support. Lmajic, korte aanloop. En toch binnen. Vreemde strafschop. Van Kronbrugge wel naar de hoek, trapte niet echt in de schijnbeweging. Het is zowat de eerste penalty waarbij een doelman nog min of meer in de juiste hoek zit. En toch knap van de Serviër. Daar toont hij toch over stalen zenuwen te beschikken. Kullen voor Paarswit. Tegen Groen in doel. Kullen, de redding van Davy Roef. De redding van Davy Roef. Ai ai, Jos Kullen. Is dit de beslissing? Wie trapt voor A-agent? Een gadeu richting de stip. 2 bekers gewonnen met Slavia Praag. Toegesproken door Murillo. Op zijn tocht richting de stip. Magalan houdt hem ook nog even tegen. Zien we even niet. Daar is hij. Een gadeu. Spelers van Anderlecht stonden daar om Kullen te troosten. Als hij scoort, zit de bekerfinale erop. Pakt A-agent zijn eerste prijs sinds de titel in 2015. Pakt Van Kronbrugge zijn eerste strafschop. Of trapt een gadeu. De 5e voor A-agent tegen de touwen. De redding van Van Kronbrugge. Geweldige save. Geweldige save. En deze man uit één stuk. Even toch. In heel veel gruzelmenten. Mentaal dan. Nou, kijkt niet. Kijkt enkel naar de bal. Je kan niet zeggen dat hij dramatisch getrapt is toch. Gaat hem ver halen hoor. Ideale hoogte wordt dan gezegd, ja. Murillo. Met de korte aanloop, dus misschien ook wel een halve schijnbeweging vooraf. De redding van Roef en A-agent pakt de beker. A-agent is bekerwinnaar 2022. Davy Roef, ex-Anderlecht, maakt zijn faam waar. Stopt 2 strafschoppen en kijk naar de vreugde bij de Buffalo's. Verdient als je er de wedstrijd bij neemt toch.
was kantje boord. Dat zeker. Anderlecht weigerde zich gewonnen te geven. Ilmajic trapte die bal nog tegen de lat, maar beide penalties scoorde Agent. Vier keer de misser van een Gadeu. Heeft geen gevolgen gehad. Cullen en Murillo, zij misten de kans om Anderlecht in het gareel te houden. Zenuwslopende, enerverende finale tussen Anderlecht en Agent. Beslecht met strafschoppen voor de vijfde keer in de geschiedenis. De TOS gewonnen door Anderlecht. Wat de kant betrof, de TOS gewonnen door Gent. Wat beginnen betreft, en ook dat is geen nadeel, dat weten we uit onderzoek. De Saar met een ziedend perfecte penalty. Hanke Olsen, Castromont en Zelmajic scoorden ook. En Hein van Hazenbroek pakt zijn eerste beker. Vincent Kompany zal daar als coach nog even op moeten wachten. Die is nu vooral de trooster. Ook dat moet je als coach kunnen. Vergeten is die finale met Kortrijk tegen Lokeren. En ook hij ging even voor troost bij de enige die miste, bij een Gadeu. Een zinderende hijzel. En ook de supporters van Anderlecht zijn nog aanwezig. Verlaten niet meteen deze arena. Maar ze zo lang nagelbijtend hebben zitten toekijken. Het was een dubbeltje op zijn kant, dat zeker. Het viel voor Agent. En gezien de 120 minuten voetbal valt daar ook wel iets voor te zeggen. Die vooraf gingen aan de penalties. Wat een jongensboek voor Davy Roef. Hem werd wel eens een gebrek aan persoonlijkheid verweten. Zeker toen hij daar met Anderlecht op Saint-Étienne in de fout ging, weet u dat nog, in de slotfase. Maar gelooft u mij, hij heeft persoonlijkheid. Hij is niet de uitbundige keeper, nee, het rustige type. Dan stopte wel twee penalties. Van Kronbrugge deed er alles aan